We staan een keer niet in de Schouwburg, maar ergens anders. En misschien zegt dat ook al wel iets over waar we heen gaan. Dus ik ben eigenlijk heel benieuwd naar de inhoud. Kom maar op. Oh, het is heel licht. Deze hadden we de vorige keer. Lieve Marloes, soms lopen dingen niet zoals verwacht. Dan is alles anders dan gedacht. Ga maar lekker op pad, ga maar gelijk. Nog even en dan bedoel je wat ik begrijp. Gelijk begrijp. Oké. Dit is wel de meest raadselachtige tot nu toe, moet ik zeggen. Eens kijken wat erin zit. Oh. Huh? Allemaal dopjes. Misschien gaan we wel naar een verzamel iets, een museum. Waar je iets kunt verzamelen. Nou ja, we zullen zien. Trek hem aan en we gaan. We zijn aangekomen bij de kleurrijke werkplaats Zondergum van Helmi van der Riet. Helmi is een beeldend kunstenares. Een heel haar leven draait om creativiteit. Bij Zondergum is iedereen welkom. Mag je helemaal jezelf zijn. Samen met Helmi ga je dan op zoek naar jouw talent. Gewoon door dingen te doen en te maken. Het is een kunst je eigen gedachtegoed vorm te geven. Dan voel je je vrij. Nou, ik dacht al Horst. Dat kunnen een paar mensen zijn die ik ken, zeg maar. Ik had jou niet geraden. Oh. Dus ik vind het eigenlijk wel heel leuk, want we gaan iets doen, denk ik. Zeker iets doen. Dus, Kom lekker zitten. Waar mag ik gaan zitten? Ik denk hier maar. We gaan iets doen, Marloes. We hebben een paar meerdere cursisten nu. Gezellig. Ik had bedacht om iets heel fleurigs te maken. En dat gaat iedereen op zijn eigen manier doen, maar het gaat er ongeveer zo uitzien. Dus allemaal, de basis is zo'n stukje MDF. Dat is de basis als deze, dus je kan daar buiten gaan laten groeien. En het andere materiaal is plastic. Allemaal afval, wat andere mensen weggooien. Schoongemaakt en wel. En daar kun je van gaan bouwen. Dus het zou kunnen zijn dat je gewoon alleen maar spulletjes pakt die je leuk vindt. Die je aanspreekt, of in een kleur, of honderden kleuren die erin zitten. Ja. Alleen maar dingetjes die je leuk vindt en waar je dit ding mee uit kan breien. En veel mensen weten dat we dat kunnen gebruiken in workshops, dus dat krijgen we van allerlei mensen om ons heen. En dit is eigenlijk een standaard groep van de maandagmorgen? Gedeeltelijk. Er zitten een paar extra mensen bij vandaag, speciaal voor jouw feestje ook. Oh, leuk. Oh, je hebt gewoon een paar gescharterd. Die mij mee gingen doen. Oh, leuk. Dus we gaan met z'n vieren, ik ga ook maar gewoon lekker mee klooien. Klooien? Oh, dat is een van de workshops die Helmi geeft. Bij klooien kunnen mensen lekker experimenteren met alle mogelijke materialen en technieken. Dit stimuleert de verbeeldingskracht, de motoriek en vaardigheden in gebruik van materialen en gereedschappen. Past wel bij jouw t-shirt. Bij het t-shirt. Dus er zit van alles in. Dit is bijvoorbeeld uit de medische wereld, maar dat is natuurlijk wel een heel mooi ding waar je een torentje van kan maken of zo, snap je? Dus zo moet je proberen ernaar te kijken, wat kun je daarvan maken. En, vet. Wat een rotzooi. Nou. Maar eigenlijk is het wel mooi dat je dan gewoon met dit, wat iedereen weggooit, zeg maar weer iets zelf mooi kunt maken. Maar als je goed kijkt, zijn er heel veel mooie dingen. Ja. Dus als je een keer wilt klooien, dan zou ik vooral Helmi contacten, want dat is gewoon echt een feestje, wat ze al zegt. En dat ga je nu zien. Zoveel mogelijk mix erbij gebruiken en het materiaal zelf inknippen, waardoor je het in elkaar kan schuiven. Dingen die aan elkaar passen, met touwtjes, met gaatjes erin maken en een klein draadje eraan. Dus liefst niet met lijmpjes erin, maar past zo bij dit materiaal nu, dus dan ga ik overstag en doe ik toch lijmpjes. Ja. Maar heb je vaker in de week zo'n klooiworkshops? Iedere woensdagmiddag. Iedere woensdag. En met creativiteit kun je heel veel. Zo verzorgt Helmi ook workshops die gericht zijn op kindergeluk, dementie, teambuilding, rouwverwerking en nog veel meer. Je kunt dus individueel, maar ook in groepsverband, zeg maar. Ja.
Wat leuk. En ieder zijn eigen expertise? Of, Ja, of eigen uitdaging. Ja, oh ja. Mooi. Ik heb vroeger ook best wel veel met een lijnpistool gewerkt. Ja, dat is wonderbaarlijk eigenlijk, hè? Ja, dan gingen we ook zo'n herfststukjes thuis en Met natuurlijke producten ging je dat ook doen. Met Ja. een lijnpistool. Ja. ja, gewoon herfststukjes voor buiten op tafel met dennennaalden. Maar dit is jouw atelier ook eigenlijk? Dit is, ja. Hier Jouw, gebeurt bijna ja. alles. Ik ga ook wel op stap. En sta je ook open voor als mensen zelf een idee van een workshop hebben en dat je het gesprek aangaat en iets erbij bedenkt of zo? Of, Tuurlijk. Ja, uiteraard. Creativiteit van mensen zelf is het allerbelangrijkste. Hè? Dan ben ik gewoon het medium. Dat ben ik sowieso, vind ik. Ja, leuk. Wat meer. Er zit zelfs nog een dopje in. Ik vraag me echt af, hoe kom je... Wat is dit? Het is volgens mij iets voor een soort verbasterde kraaltjes of zo. Ja, je blijft Ja. overal aan hangen, want Ja. het is een soort weerhaakjes. Dus ik vind het best wel een beetje tricky kinderspeelgoed. Ja, Hè? Als het in je haar zit, dan ben je mooi. en dan bij de klos. Dus, gebruik ze maar lekker op, maar Ja. Het voelt op zich best wel fijn aan, maar het blijft ook van aan mijn vasthaken. Het is eigenlijk echt leuk om te klooien. ja, lekker getuttel is het eigenlijk, hè? Ook een beetje, hoe zeg je zoiets? Mindful? Ja, hè? Je hoofd Ja, leegmaken. hoofd leegmaken. En gewoon doen wat je ziet en niet nadenken en eens een keer lekker gewoon ook echt kijken. Dat vind ik wel heel belangrijk. Dat je echt kijkt wat je doet en niet iets bedenkt en dan moet het er zijn. Want dat is eigenlijk ook het voordeel als je allemaal topjes en spulletjes krijgt van andere mensen. En jij krijgt dit nu voor je neus, dan moet je het hiermee doen. Ja. Dan kun je niet zeggen van ik had dat bedacht, want dat is er van Nee. niet, hè? Nee, ja, er zit wel wat in. Maar juist, dat is ook gewoon creatief zijn met de spullen die je hebt, zeg maar. Ja. En dan blijkt dat iedereen dat kan. Heb je dan ook wel eens thema's eraan hangen? Of, Met klooien, ja. Ja. Ja, van alles kan het zijn. We gaan nu een bouwwerk maken, dan blijft het wel redelijk abstract. En dan krijgt ieder zijn eigen ideeën erbij, hè, met een Ja. bouwwerk. Ja, dan gaan we met hout werken, of ook met Ja. plastic, dat kan. We gaan het zelf klein maken, van natuurlijke materialen. zelf klei? Ja. Dus ja, dat soort geheimpjes. Of zelf, gewoon zelf verf maken, dat soort dingen doen we ook. Je zit eigenlijk gewoon vol verrassingen. Als je hier als je je aanmeldt voor jouw cursus, of zijn het alleen workshops of ook cursussen? Ja, als je komt klooien, dan teken je gewoon voor 5 weken bijvoorbeeld. Ja. En dan soms dan werk je kunt niet in iedere les van 2,5 uur kun je iets afkrijgen. Dus dan Nee. ga je daarna er weer aan verder werken. En daardoor krijg je ook wat meer verdieping, dat vind ik wel belangrijk. Ja. Zeker voor kinderen die normaal niet zoveel met hun handen bezig zijn, dan is dat fantastisch. Ja. Ja. En het werkt ook heel goed. En als je niet zo lekker in je vel zit, dan hoef je hier niet na te denken. Bijvoorbeeld, dan ga je gewoon lekker klooien. Doe je dit dan ook wel eens op scholen? Ja. Ja, zeker. Dat is geweldig. 10 kratten spulletjes mee en dan hoppatee, een berg spullen in het lokaal. Dat vinden kinderen geweldig. Ja, dat snap ik wel. Gewoon even lekker niet bezig zijn met rekenen en taal, maar gewoon lekker, Lekker rommelen. gewoon lekker rommelen. En dan kan je soms inspelen op het thema waar school al mee bezig is, of de klas. Je kunt natuurlijk ook een wens insturen, we willen graag dat je het over geschiedenis hebt. Of, er zijn kinderen die hebben fantastische kunstwerken gemaakt, waar dan uiteindelijk de basis een rekensom was. Ja. Dat soort dingen kan natuurlijk ook met plastic. Je hoeft niet altijd dingen echt te creëren die blijvend zijn. Maar je kan ze ook in vakken toepassen.
Je ziet er bijvoorbeeld net alsof je een plastic taart hebt en dan is dan een hele ingewikkelde rekensom bijvoorbeeld. Ja, die snap ik wel. Kan je wel een beetje bij voorstellen, Ja. denk ik. Hè? Het is eigenlijk zo grappig om te zien wat iedereen ervan maakt. Het is gewoon... Oh, en dan ben ik weer zo pintenneukrig bezig. Hè. Ik denk, oh, het komt. En allemaal met dezelfde basisbak. Hè? Ja, maar dat is toch juist leuk om te zien. Wat je van één rondje eigenlijk kunt maken, zeg maar. Ik heb wel eens een tasje gemaakt en dan zoveel mogelijk voor ieder kind dezelfde soort inhoud in dat tasje. En dan gaan ze een kunstje ervan maken. En dat is echt ook ontzettend verrassend voor de kind Wat er allemaal zelf. uitkomt. En wat heel belangrijk is, vind ik, om het ook na te bespreken. Zo van, goh, hoe ging dat voor jou? Wat heb je nou gedaan? Hoe kwam je hiertoe? En hoe heb je dat vastgemaakt? En als je daar één keer bij begint, heb ik ontdekt, dan gaan kinderen dat uit zichzelf op een gegeven moment doen. Hè? We gaan nu wel even naar mekaars werk kijken. En ja, dat brengt veel meer dan alleen maar oplossingen laten zien, maar ook naar elkaar kritiek geven, serieus nemen, respect hebben. Dus dat zit er natuurlijk voor mij in ieder geval heel erg. En hoe lang duurt zo'n ochtend? 2,5 uur meestal. 2,5 uur. En dan is het ook klaar, hè? Want Ja. het ligt eraan welke leeftijd. 5-jarige is 2 uur al heel erg lang. Ja, inderdaad. Maar dat lukt, die blijft. En dan, soms hoor je dan even goed op van, is het nu al om? Het is toch ook gewoon fantastisch als je gewoon als je werk mag doen. Ja, hè? Ja, Ik heb dat lijkt me het wel. gedaan. Dat is zo, dat weet niemand, maar dat is echt waar. Vooral doen en bezig zijn met fijn materiaal of fijne techniek. Niet veel praten, maar de tijd vergeten en alleen maar zijn. Dus laat eens zien. Wordt het al iets? Dat deze manier van werken helend kan zijn, is de afgelopen tijd gebleken door tijdens een aantal middagen met kinderen en jongeren verlies te verbeelden. Oh, echt. Helemaal dat kroontje. Ja. Ik denk meteen aan de Indische waterlelies in de Efteling. Ja. Op de een of andere manier. Ga niet een liedje zingen, want dan ben ik de hele dag Nee. Ik heb het al helemaal niet niet. meer uit je kop, hè? Nee, Maar leuk. Ja. Ik ben benieuwd of die blijft staan. ik ook. En die ene die knapte naar het midden door, maar Ja, dan deze... breken ze helemaal, hè, sommige rietjes. Ja. Het zijn de laatste der Mohikanen, hè, de rietjes die er tussen zitten. Van de plastic. Ja, van de plastic rietjes wel, hè. Dan heb je die van die papieren die helemaal zacht worden. Helmi maakt tijdens de cursussen en workshops gebruik van het talent dat jij al bezit. Zo gaat ze dus ook op zoek naar jouw talent. Gewoon door dingen te doen en te maken ontdek je steeds meer het talent dat je al lang had, maar misschien nog niet had gezien. Maar zit dat dan, hoe kan dat dan? Dat iedereen zo anders denkt? Zit dat in het brein? Of... Ja, ik weet het niet. Nou Ja. ja, ieder heeft zijn eigen visie op de wereld. Ja. Hoe jij de dingen ervaart, wat jouw ervaringen zijn, wat je in je jeugd hebt meegemaakt. Dan kijk je op een bepaalde manier, denk ik. En hoe je ingesteld bent. Als je een rekenkanaal bent, dan zie je dit anders. Dan ga je bijvoorbeeld tellen. Dan ga je bijvoorbeeld, moeten er precies 5 van die en precies 5 van die. Ja, op die fiets. Weet je, dat zit er natuurlijk ook bij, hè, waar je welke zeggen we in het basisonderwijs, welke intelligentie bij jou het grootste is. Dat zal er ook mee te maken hebben. Ja. En het associëren van, ik zie dit hierin en daarmee verder, dat heeft ook niet iedereen. En waarom? Nee. Nou ja, mensen die nog nooit in de Efteling geweest zijn, die zullen dat dan niet associëren met wat ik dan net inzag, zeg maar. Nee, die zullen dan misschien aan een natuurgebied waar veel weer waterlelies zijn, daaraan denken. Ja. Alleen maar de kleurtjes zien of de vormen, dat weet je niet. Dat moet je gewoon vaak gaan vragen en met elkaar. En dat komt er wel uit als je met elkaar nabespreekt. Zeg. Ja, in gesprek gaat. Ja. Nou ja, ik vind hem eigenlijk wel zo goed. Ja, ben je klaar met hem? Ik ben er klaar mee. Dat je gewoon in een korte tijd, zeg maar, zo'n ding kunt Een maken. nieuw creëren, creatie maken. Hè? Ja, leuk.
En het wordt al heel snel iets. Ja, precies. Zien jullie hier ook de Efteling in? Ja, leuk. Ben je tevreden? Ik ben tevreden. Nou, dat is heel belangrijk ook. Ik vind het heerlijk om even geklooid te hebben. Leuk, leuk. Ja, nice. Goed. Nou, ik wil je heel erg bedanken eigenlijk. Graag gedaan. Leuk dat je er was. En dan gaan we weer naar Venray. Of naar de volgende. Normaal hebben we wel bij de klooiles dat ze ook samen alles op. Oh, ik kom nog wel even terug. Ik stel het wel even veilig, dit werkje. En dan kom ik wel even terug. Yes. Nou. Doei. Doei!